Vamos, vamos. Schiet op, vamos. Piekenvel krijgt Anna Dammers, een Argentijnse vrouw uit de Triemen, als ze beelden uit 1998 waarom zocht. Goed 50 jaar verhuisde Anna vanuit Argentinië naar Friesland. Ze kent bij de voetbalculturen goed, maar de sfeer in het voetbal in Argentinië is dreig te oortreffen. Het is op dit moment, als je kijkt naar de beelden, als ik hoor van mijn neef die daar woont, mijn zus die daar nog woont, nou, het is gewoon totale gekte. De Argentijnen liepen voor het voetbal. Het is namelijk net zomaar een sport. In Argentinië is voetbal eigenlijk een soort religie. Daar maak je geen grapjes over, het is bloedserieus. Iedereen is ongelooflijk betrokken en fanatiek. Argentinië zit in Anna's hart. Ze volgen dan ook alle wedstrijden van beide landen en had een soort contact met haar familie. Ze is dan ook trouw onder helden van Argentinië. Wat ik leuk vind in Argentinië is dat men trouw blijft aan voetballers, zeg maar. Ook al, een voorbeeld vind ik ook Maradona. Ik vind ook een van de beste die er ooit geweest is eigenlijk. Ja, nu hebben we Messi, maar toen Maradona. Maar hij blijft gewoon een held in Argentinië. Ook al is hij aan lager wal geraakt met betrekking tot drugs en wat dan ook. Maar zeg niks verkeerds over Maradona, want hij is onze held. Nou vreetioen mat het barren. Dan speelt het Nederland in Argentinië in de kwartfinale op het WK. Net sinds dat Anna geen kant kiezen kan, wat ze wel een gokje te wegjen. Al bloedt ze wel voorzichtig. Nou, 2-1. Misschien. Voor Argentinië? Ja, misschien wel. Ja,